Bekende Nederlanders komen logeren bij Rick Velderhof in een landhuis aan de Côte d'Azur. Dag, Martijn. Dag. Hallo. In par excellence. Vandaag twee gasten die qua karakter en vooral qua uiterlijk sterk verschillen. Actrice en televisiepresentatrice Katja Schuurman en schrijver-performer Hans Dorenstein. Een man met wie het in de liefde niet zo wilde lukken. Het ging altijd mis. Zo iemand gun je toch een paar dagen logeren met Katja Schuurman. Vanaf haar 18e steeg haar ster gestaag aan het televisie- en filmfirmament. Bekend werd Katja door haar rol in Goede Tijden, Slechte Tijden. Daarna volgde presentatiewerk voor de televisie en meerdere films. Het meisje dat politicologie zou gaan studeren werd een fenomeen. De roddelpers volgt haar overal, tot in de vangrail. Want Katja leeft het leven, neemt risico's en deinst niet terug om grenzen te verleggen. Hans Dorenstein is misschien zwaar op de hand, maar absoluut licht in het hoofd. De liedjeschrijver treedt op om zijn eigen liedjes aan de man te brengen. Hij verkent het leven met een grote dosis humor, verpakt in sombere teksten. Er gaat heel veel mis in zijn leven en daar maakt hij gretig gebruik van. Zijn tegenslag zorgt voor een goed inkomen. De combinatie Hans en Katja is een sprankelende cocktail met een stevige afdronk. Ja, zoals jij door de telefoon al lachend opmerkte van... jij die altijd hebt gezongen van ik kan geen meisje krijgen... is toch wel leuk om daarmee business class in een KLM-toestel naar Nice te vliegen. Ja. Met Katja. Het was gezellig ook. Nee, het was hartstikke gezellig. Wat me opvalt zijn je bijzondere schoenen. Oh, inderdaad. Het is alsof we een enorme wandeling gaan maken zo dadelijk. Dat is ook waar, ja. Ja. Nou, gaan we wandelen? Ik ga in ieder geval buiten de opnames om een beetje rondwandelen. Maar ik heb die dingen net gekocht omdat ik naar Polen geweest ben om vogels te kijken. Vogels? Ja, ik kijk graag vogels. En daar moesten we wandelingen maken van 16 kilometer. Toen heb ik echt bergschoenen of goede loopschoenen moeten komen. Mm. Dus jij dacht, en we gaan ik had echt een hele mooie schoenen. Ik ben een keer uitgeroepen tot de man met de mooiste schoenen van Bennekom. Dus... Nou. Een prachtige titel. Vind je ook? Ja. Uw kamer, madame. Wow. Het is wel erg mooi. Jammer dat ik hier alleen slaap. Ja. Wat een goed uitzicht, zeg. Hallo. Waar sta je al vogels te kijken? Ja. Er is er net... Er is niks. Zijn geen vogels. Net geen vogels. Als wij op vakantie gingen vroeger, wilde ik altijd palmbomen. Mm-hmm. Maar we gingen alleen maar naar en, nou ja, Zuid-Frankrijk inderdaad en Noord-Spanje. Daar zijn we altijd naartoe gegaan. Maar als ik een palmboom zag, dan was ik al blij. Dus ik ben nu heel blij, want ik zie heel veel palmbomen. Een palmboom was eigenlijk al voldoende om jou een prettig gevoel te geven. Ja, gewoon synoniem voor iets exotisch. Ja, daar hou je wel van. Ja. Er zit natuurlijk ook iets in je bloed, hè? Iets exotisch. Want jouw moeder... Mijn moeder komt van de Antillen. Die komt van de Antillen? Ja, dat is van Curaçao. Hm. En er zit een mengeling in van... Surinaams bloed, Chinees, nou, Antilliaans dus, en Nederlands. Dat is een beetje... Maar ik had verwacht... Nou, dit is zeg maar... dit is mijn toilettas. Is dat je toilettas? Ja. Dit is mijn toilettas. Maar zo'n meisje kan er wel een behoorlijke toilettas kopen? Ja, nee, maar dat past allemaal niet in. Dat is gedoe. En dit is zeg maar... dit zijn mijn spullen. Dit zijn mijn foto's die ik moest meenemen. Ja. En dit is mijn kleding. En, ja, en dan denk ik, weet je wat ik doe? Ik weet niet of er hier 7 setjes in zitten... Maar ja, als ik er maar genoeg ingooi, dan valt dat er komt vanzelf te maken. Er zit niet echt een systeem in. Nee. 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 Ik had jou verwacht met zo'n grote koffer. Met allemaal keurige rijtjes. Had je echt verwacht? Ja. Nou ja, in ieder geval wat groot. Dit is... Dus je bent een beetje teleurgesteld. Nou, dat valt mee. Ben je aan het spotten? Nou, ja. Als er iets te spotten valt. Ja.
Dat is een nieuwe verrekijker, want je had er een die leek op een leesbril, zei je? Ja, ja. En dat werkte niet zo goed. Nee, maar deze is intussen ook weer 15 jaar oud, geloof ik, hoor. Bewaar je dingen lang? Ik gooi iets niet weg als het niet stuk is. Dat kan ik niet. Dat komt doordat ik uit de armoedeperiode nog kom. Mm-hmm. Dat heeft er vermoedelijk mee te maken. Maar daar wil ik ook absoluut niet zielig over doen, want dat is nergens voor nodig. Armoede is voor geen één kind, ja, tenzij je verrijkt van de honger. Mm. Maar armoede is voor geen één kind iets echt ergs. Nee? Nee, het wekt heel veel dromen op en verlangens enzovoort. Maar als je genoeg te eten hebt en je hebt een dak boven je hoofd, dan is armoede, ja, nee, dat is niet een van die dingen waar je beroerd van wordt. Het prikkelt de fantasie. Het prikkelt de fantasie, het prikkelt de verlangen, het prikkelt je kracht om de boel aan te gaan pakken. Ik wilde iets presteren, te laten zien dat ik ook wat kon. Proost. Jongens, op jullie gezellige aanwezigheid. Moet je wel een slokje nemen? Oh ja. En kijken. Je moet ook aankijken, anders is het echt ongeluk. Echt waar? Ja. Echt waar? Moeten we het nog een keer doen? Doe je het weer niet? Je moet tijdens het... Ik ga toch moet kijken. Nee, ik keek jou eerst en toen... En dan neem je dan twee slokjes. Dat je mij keek. Het was heel kort. Was het. Je kan nog niet twee slokjes... Je kan nog niet met één slokje twee man tegelijk aankijken. Ja, je kan het wel. Ja. Ja, ik kan het. Dus het is een kwestie van nooit gevierd. Ja. Nooit gevierd. Nou, schrijf jij op. Wat je wil. Zoals jij wil. Houd jij heel sterk rekening met... Natuurlijk. Ja, ik hoe gezond het is. Hè? Hoe gezond het is wat je eet. Totaal niet. Totaal niet? Nee, bijna niet. Nee. Ik pers 's morgens een paar sinaasappels uit. En daar is wel, blijft het wel... Ik houd bijvoorbeeld ontzettend veel van ertessoep. Mm-hmm. En bruine bonen. Maar is dat er vroeg ingestampt? Nee hoor, want oorspronkelijk zijn er alleen maar aardappelschillen ingestampt, hè. In de Tweede Wereldoorlog, toch? Aardappelschillen? Dat... Ja. Dat is ook zielig. Je kreeg geen aardappel, maar alleen de schil. De schil is wel in de Tweede Wereldoorlog. Ja, maar goed, maar als er een schil is, is het toch ook... Is het toch ook een aardappel? Nee, wij kregen van rijke mensen kregen wij de schillen. Echt? Mm-hmm. Nee, echt? En bakten ze die dan ervoor? Wat rekenen? Mijn god, ik weet het niet, maar mijn moeder vertelde... Dat ik, als mijn bordje dan leeg was, zei, zo lekker heb ik nog nooit gegeten. Ah, zie je, hè? Nee, zoet, lief. Zoet, hè? Goed, ja. Ben jij een gezondheidsfreak? Nee. Ja, ik probeer er wel een beetje op te letten, maar... Nee, ik bedoel, als ik zin heb in patat, dan eet ik patat. Als Hoi. Ik ijs wil eten, eet ik ijs. Zo, zeg maar. Dat mag en chocola ik moet ook. Daar word je heel gelukkig van, zeggen ze dus. Oh. Daar hou ik me er maar aan vast. Chocola word je gelukkig van? Ja. Heeft dat je achtervolgd dat je zo in de oorlog geconfronteerd werd met geen eten en aardappelschilletjes? Ben je gek, daar ben je toch een naam. Ben je op je, de, ik werd trouwens door mijn tante in de hongerwinter in 1944 naar Friesland gebracht. Omdat ik dreigde eronder door te gaan drukken. Ik zeg voor dat jij een heel gelukkig jongetje was geweest. Had je toch nooit zulke mooie liederen kunnen schrijven? Dan had ik nooit het prachtige lied Ging ome Jan maar dood geschreven. Ja, ging om. Hoe gaat dat? Ja, maar dat wil ik wel eens horen. Ken je een couplet uit je hoofd? Nee, dat ken ik niet uit mijn hoofd. Maar ik heb een bundel in mijn tas zitten. Dan haal je de bundel even op. Zal ik die even halen? Ja. Dan lees ik het voor. Graag. Was ome Jan maar dood? Ging ome Jan maar dood. Oh, ging ome Jan maar dood. Hij is veel vrolijker dan ik dacht dat hij was, hè? Ja. Want Hans Dorenstein denk je toch van, oeh, is een beetje een gemangelde man. Hij presenteert zich triestig. Ja, maar dat is die inderdaad niet. Maar ik denk dat het ook wel iets is wat ook in de loop der jaren misschien veranderd is. Hey, hoi. Hello. Heb jij je punt nog gevonden? Ik heb een boekje gevonden, ja. Dan moet ik twee dingen doen. Weet je welke bladzijde het is? Nee. Ben je ook vergeten? Nee, ik vind het ook heel erg. Ik vind dit gênant, hoor. Ja. Hoe is dat zo? Nou, om kijk... Ik vraag het toch? Ja, dat is waar. Maar het kan ook heel opzettelijk zijn van, nou, de schrijver promoot zijn werk. Nee, helemaal niet. Wij vinden het leuk om te horen. Nou, ja, dat is ook waar. Oké, ging ome Jan maar dood. Ging ome Jan maar dood. Ging ome Jan maar dood. Maar zijn onwil is heel groot. Dus ome Jan die blijft bestaan. Al wordt hij geslacht als een kip of een haan. Al roosteren we hem in de koekenpan. Daar wordt hij alleen maar levendiger van. Ging ome Jan maar dood.
Wanneer komt ooit om Jansen tijd? Zijn we die rotzak eindelijk kwijt? We stoppen hem 10 meter onder de grond. Misschien had hij dan zijn grote mond. Slot, kom met knuppels en met zijzen hem de laatste eer bewijzen. Ging ome Jan maar dood. Dat was leuk, joh. Ging ome Jan maar dood. Ome Jan staat voor ome Jo? Nou, hoe weet je dat nou weer? Ja, maar dat wist ik niet. Daar maakten ze me veel later voor op attent. Die associatie maak ik. Ome Jo was de stiefvader van Hans. Maar jij had dat toch geschreven en het was niet gebaseerd op een echt bestaand kan. Nee, natuurlijk. Je hebt niet... Kijk, natuurlijk kan alleen ik met zo'n stiefvader op het idee komen om een lied te maken met dat je iemand dood wenst. Ja. Maar het was bovendien al 30 jaar geleden. Als je zo'n lied schrijft en je moet aan één bepaald persoon denken, dan ben je slecht. Dan ben je een slecht mens. Maar ik ben een goede liedjeschrijver, dus ik ging ome Jan maar dood. Het ligt goed, je gaat niet oom Tobias, dat loopt niet. Ging ome Jan maar dood, ging ome Jan maar dood. Wanneer komt ooit oom Jan zijn tijd? En zijn we die rotzak eindelijk kwijt? We stoppen hem 10 meter onder de grond. Misschien houdt hij dan zijn grote mond. Kom met knuppels en met zijzen hem de laatste eer bewijzen. Ging ome Jan maar dood. Als je terugkijkt naar dat meisje van 5 jaar geleden, ben je dan veel veranderd? Ik ben wel wat rustiger en iets zelfverzekerder geworden. Iets minder de hele tijd geneigd om te pleasen en om... Aardig gevonden te worden. Maar succes maakt dan niet zelfverzekerd? Nee, succes maakt eigenlijk eerder onzekerder nog. Omdat je echt zoiets hebt van, waar is het in godsnaam op gebaseerd? Oh, ze komen er echt binnenkort gewoon achter dat ik eigenlijk helemaal niks kan. Weet je, je wordt er, het is een hele rare... het is een hele rare gewaarwording wanneer je gewoon... Ik was redelijk populair op school, dus het was niet zo dat ik altijd ergens langs de zijlijn stond. Maar nu was het wel zo heftig. En mensen waren zo hysterisch, buiten alle proporties als ze je zagen. En nog steeds, hoor, dat je iemand tegenkomt die dan, mag je even aanraken? Oh, ah! Nou, doe normaal, dat is echt gênant. Je schaamt jezelf eigenlijk bijna. Dus het is gewoon heel raar. Het is niet zo dat je denkt, oh, nou, jezus, ik ben echt geweldig. Je denkt meer van, die mensen zijn gek. Het is heel snel gegaan, je carrière. Je zegt het lijkt een leugen. Ja, is het ook denk ik voor een gedeelte wel. Dat het niet berust op de werkelijkheid, maar op een fantasie die... En op stardom die gemaakt is door de media. Ja, en daar zou je zelf ook wel debet aan zijn. Je zal heus wel iets goed doen. Maar voor de rest, ja, die hele hype en bijvoorbeeld en de magie die film en televisie met zich meebrengt, dat is toch iets. Wat niet tot de realiteit behoort of zo. Is het vreemd om jezelf tegen te komen op posters, in agenda's, op billboards? Ja en nee. Kijk, je bent er wel erg aan. Ik vind het niet meer raar om mezelf op een cover te zien staan. Maar ik zie ook eigenlijk mezelf niet dan op de cover staan. Ja, het is, ik zie Katja op de cover staan, maar niet echt de Katja die ik ben of zo. Maar ik heb wel, zeker in het begin, toen ik zo snel populair werd, toen wilden ze echt allerlei merchandising rondom mij uitbrengen. En er is al een hele schoollijn geweest, nog succesvol was ook. Wat voor lijn? Schoollijn, dus met agenda's en linealen en gummetjes en schriften en alles erop en eraan. Allemaal Katja, gummetjes, linealen. Ja, nou, en toen wilde ze ook Katja poppen en een Katja stripverhaal. En toen dacht ik echt, nee, dat voelde zo niet goed. Dan word je namelijk echt een soort van Donald Duck Alive of zo. Dat voelde echt gewoon niet lekker. Hoe oud was je hier? Toen was ik 21 of zo, 22. En deze foto is gemaakt net voordat wij de film No Trains No Planes met Jos Stelling gingen opnemen. En VPRO die had ook geld er zitten en die had zoiets van, nou, echt niet met Katja Schuurman. Hè? Dat... Echt niet, dat kan niet met de VPRO. Nee, dat kan echt niet, dat is not done. Dus toen zat, nou, Jos had zoiets van, ja, ik wil dat wel eigenlijk. Maar waarom wilden ze niet met Katja? Ja, dat moet je aan hun vragen, maar dat soort scheidslijnen van dat is commercieel, dus oppervlakkig, dus slecht. En
Ja, dat, er is heel veel slechts wat gemaakt wordt bij de commerciële. Maar er is ook heel veel slechts wat gemaakt wordt bij zogenaamde zeer kunstzinnige types. Dus daar geloof ik niet zo in dat onderscheid. Nee. Maar ja, dat komt toen niet. Inmiddels kan het wel. Heb ik ook in VPRO-series gespeeld. Maar deze, dat is wel een grappig verhaal. Omdat toen heeft Jos deze foto laten maken met pruik en zo. En heeft heel andere blikken. En die heeft hij toen laten zien aan de VPRO. Van, nou, wat vinden jullie dan van dit meisje? Nee. Zei de VPRO, nou ja, lijkt me leuk, lijkt me goed. Nou, dat is dus Katje Schuurman. En toen konden ze niet meer echt terug. Dus toen heb ik die film gedaan. Ja. Heb je jezelf altijd knap gevonden? Nee, helemaal niet. Nee, ik was heel, heel, heel erg onzeker over... Ja, goed, maar dat hebben zoveel meisjes. En dat is ook in zo'n... ja, nou ja, ik was ook heel onzeker over mijn lichaam en voor mezelf te dik. En net als zoveel ook eetproblemen. Dat soort onzin waar je veel te veel tijd en energie in kan stoppen. Dus dat heb ik me besloten dat ik dat... Niet meer doe. Ja. Vertel, die zit nog in een lijstje. Ik neem aan dat... Die staat bij mij op mijn bureau. Op jouw bureau? Dit is mijn mama. Onder de kerstboom. Met mijn zusje, Birgit. Maar hij kan staan. Ja. Moet je hem zo doen. En waarom vind je deze foto juist zo leuk? Ja, ik vind mijn moeder zo ontzettend lief daarop staan. Het is echt zo heel lief. Mijn moeder is echt een vrouw die echt... Nou, tot op heden. En mijn vader ook over. Maar echt zo. Ze houdt zoveel van ons. Ze houden allebei zoveel van ons. Mijn moeder heeft heel veel. Ook wel eigen dromen. Nou, ook wel aan de kant gezet. Om voor ons te zorgen fulltime. En ze is een hele warme, lieve vrouw. En ik vind het zo'n mooie blik die ze hier heeft. Echt zo'n hele lieve. Zo blij met dat wij blij zijn. En zo is dat nog steeds. Hoe reageerden je ouders op jouw succes? Want ze kregen toch een meisje thuis wat plotseling heel bekend en beroemd. Ja, ik denk dat dat voor hen ook wel raar is geweest in het begin. In het begin was mijn vader eigenlijk er een beetje op tegen dat ik in goede tijden ging spelen. Ik vond het ook een beetje een lullige serie. Maar mijn vader zei ook van, nou, als je dat gaat doen, echt, dan kom je echt het huis niet meer in. Maar waarom was hij zo tegen? Nou, het eerst vond hij dat ik eigenlijk moest studeren, gewoon sowieso. En dat vond ik eigenlijk zelf ook wel. Maar ik had zoiets van, even een jaar niet en dan ga ik daarna lekker studeren. Ja, want je wilde... Toen had ik me opgegeven voor politicologie. Politicologie? Ja. Ja. Ik ben later nog eens een keer begonnen aan psychologie. Maar ja, begonnen, dat is eigenlijk een groot woord. Hmm. En je vader vond het jammer dat je in zo'n serie ging spelen... terwijl je de kwaliteit had om te gaan studeren. En toen ik bekend begon te worden, was natuurlijk alleen maar ongelooflijk trots. Dus ik kwam vaak kijken bij optredens, dat doen ze bij Birgit ook. Hmm. Dus ja, die zijn vooral heel erg trots. Maar heb je wel eens geschilderd of niet? Ja, dat zal ik je vertellen, in een kliniek. In een kliniek? Worden jullie nek? Nee, oh. Ja, nee. Ik ben overspannen opgenomen in een kliniek. Oké. Okay. En daar hadden ze natuurlijk ook creatieve therapie, heet dat. Om al die kneuzen weer aan het leven te krijgen. Hielp dat? Nou, oh nee, niet bij de andere patiënten. die zaten op zo'n doek, hè? Zaten ze zulke kleine bloemetjes te tekenen. En dus nou, daar word je wel gestrest van, ja. Ja, als ze één bloemetje getekend hadden van 2 mm... dan moest een sigaretje ook bij zijn bek af. En iedereen schokte daar zo achter elkaar aan. Dat met allemaal van die werkbanken en schilderijen, je kon alles doen. En er stond zo'n kleine mannetje met een baardje, heel leuk kereltje. En die zei, nou, toen ik binnenkwam, nou, voor een gek, lijkt je wel heel erg op Hans Dorsteijn. En die mensen om me heen, die zeiden, dat hij dat durfde zeggen, maar ik lachte hem helemaal kapot. Ik heb genoten. Maar schilderen heb ik nooit echt geleerd. Ik heb het wel geprobeerd, maar kan het niet. Kijk, bij haar wordt het meteen al wat, hè? Zie je, dat heeft ze vaker gedaan, hoor. Ja, hè? Ja. Ze gaat een auto maken. Dat zijn twee mensen die in ieder geval geen ruzie met elkaar hebben. Oh, gaat ze meteen een liefdespaar doen? En... Ik heb eigenlijk een model nodig. Wat bloed? Nou... Ja, ze zit mij aan te kijken. Ik denk, kijk hoe dat in elkaar zit als je zo doet. Zal het iets voor jou zijn, poseren? Voor mij? Ja. Ach, ik ben toch een aansteller, dus ik kan best. Maar heb je iemand meer nodig? Ja, als je zo... Oh, ja, dat mag je me wel vragen. Hoe... Ja, wat moet ik doen? Zitten? Nou, zij ligt zo in iemands armen, maar dan de benen zo erop. Nou, oké, om daar de juiste begrip voor te krijgen, moet ik het eerst samen met... Ja. Nee, zo. Dat je gewoon... Hè? Ik ga het even niet voor me zien. Oh, moet ik zo? Moet je...
Ja, dat eroverheen. Oh ja, wacht, dat was ook van die kant. Ja. Klaar? Ja, volgens mij wel. Oh, ik weet echt niet. Nou, weet je wat? Ik hoor daarvoor raar geluid. Oh jee, er gaat iets mis. Oh, dat... Ik ben bijna door een schilderij getroffen. Hé, hey, is dat een sterk werk of niet? Nee, je kunt er ook vliegtuig mee binnen loodsen. Jouw vader is vroeg overleden. Ja, die was 26. En die werd in concentratiekamp Amersfoort vermoord door de Duitsers. Ze hebben hem, hij had dysenterie en ze hebben hem niet geholpen. Ja, dan ben je, dan ben je er gauw uit. Heb je hem ooit ontmoet? Nee, maar wist ik wel hoe die eruit zag. Had ik hem wel beleefd, want ik ben in 1944 door tante Truus dus naar Oosterwolde gebracht. Maar in mei 1945 werd ik door iemand opgehaald die zich voorstelde als mijn vader. En die wilde mij meenemen. Het was, ik zei ja, maar mijn vader is lang en mager en heeft een bril. En jij bent dik. En dat was inderdaad een dik ventje. Maar toen bleek dat mijn moeder alweer hertrouwd te zijn. Dat was dus mijn tweede vader geworden, papa Piet. Natuurlijk heeft niet lang stand gehouden. Maar goed, ik wist dus blijkbaar wel hoe mijn vader eruit zag. Ja. Bijna ongelooflijk, want in 1941 moet ik anderhalf geweest zijn. Maak je van je vader een voorstelling dat je met hem alsnog kunt praten? Ja, dat heb ik merkwaardig. Ik heb wel veel aan hem gedacht. En ook wel... Maar het is zo ondergeschreeuwd en ondergeslagen door die jeugd die er overheen kwam, dat ik daar bijna niet aan toe ben. Ik heb wat ik... Kijk, stel voor, je vader is in de Tweede Wereldoorlog een laffe bunkerbouwer die mee wilt met de Duitsers. Nou, daar kreeg je als zoon geen goed gevoel. Deze man heeft mij natuurlijk altijd het gevoel gegeven. Het zou kunnen zijn dat je net zo'n held bent. Dus ja, dat... Jouw vader is een held? Ik vind hem een held. Ja, we hadden ook Joden in huis. Kijk, ik doe het toch al een beetje mee. Kun je je voorstellen dat je vader verliefd werd op je moeder? Nee, dat is het laatste wat ik mij voor kan stellen. Waarom? Dat. Ik vond mijn moeder zeer onaantrekkelijk. Ik ging ook als we gingen de stad ingingen, dan ging ik zeker een meter of 10 voor de lopen, maar in godsnaam niet meer bij haar. Het liefste liep ik niet bij haar in de buurt. Vond je dat er zelf iets mis met jou was? Vroeger niet, want toen gaf ik heerlijk de schuld aan mijn stiefvader. Ik had ook helemaal niet in de gaten dat het probleem mijn moeder wel eens kon zijn. In zo'n psychiatrische kliniek, daar heb je ook gezeten. Ja, dat was veel later. Dat was wel prettig. Ja, in een kliniek zitten, in een open kliniek zitten, is altijd prettig. Want je bent, ja, mensen schamen zich ervoor. Ik was gewoon al hartstikke overspannen. Nou ja, je komt er natuurlijk niet in omdat alles zo prettig verloopt. Daar gaat het niet om. Nee. Want ik stond wel... Ik ben daarin opgenomen omdat ik geregeld op station Ede-Wageningen op de doorgaande trein stond te wachten. Dus dan is het niet helemaal prettig meer met je leven. Maar niet om in te stappen? Nee, een doorgaande trein stopt namelijk niet. Ja, maar het is eigenlijk heel triest. Jij staat rond te wachten tot de trein voorbij komt om voor te springen. En ja, dan zit je nu om te grinniken. Ja, ik moet er ook om lachen. Ja, jij zet hem doorgaan op de trein. Kijk, alles wat zo vreselijk op het moment lijkt, en dat ook wel is, dat is later lichtelijk absurd of krankzinnig. Je maakt er liedjes en grappen over. Ik maak er liedjes en grappen over. Ik weet er wel, dat vond ik ook het allermooiste. In die kliniek zei ik ook van, ja jongens, we zitten weer eenmaal in een gekkenhuis. Nou, daar was iedereen woedend. Ze durfden de dingen niet bij hun naam te noemen. Ze wilden dat maar afschermen, terwijl het veel beter is zeggen, jongens, ik zit in een gekkenhuis. Mevrouw is er vandoor met een ander. Ik ben een half miljoen heb ik verspeeld in het casino. Er is geen uitkomst meer, maar de dokter zal me redden. En als je het op die manier doet, kom je er veel eerder doorheen. Mm-hmm. En dat kan ik wel. Ik heb nu praktisch geen enkele reden om zelfmoord te plegen. Ik zit aan de zuidkust van Frankrijk. Ik zit met Katja Schuurman hier, met jou, met een hele club. Ik kijk vogels. Ik kom net terug uit Polen, heb ik ook vogels gekregen. Ik heb een fikse bankrekening.
ik heb twee leuke kinderen. Ja, ja. Nee. Kan er nog wel iets bij verzinnen, wat ook nog leuk zou zijn, maar hoeft niet. Dus er is geen enkele reden nu. Mm. En dat kan zo gauw veranderen. Dat kan na een maand. Ja. Mm. Nou. Nou hebben we iets vrolijks, hè? Ja, dit. Nou, dan weet ik. Ja, erg is dat. Nou, dat is niet voor hello. Het was hello. Nou ja, ja, dat hoor je toch. Hey, Katja, weet je wat ik ook nog had gewild? Ik had namelijk een duet met jou willen zingen. Oh ja, dat heb ik het niet gemaakt. En dan zing jij... Ik ben een bescheiden meisje, al ben ik een mooi stuk. Ik zeg vaak bij mezelf, het is een kwestie van geluk. Ik kan elke man versieren, David Beckham of Brad Pitt. Maar hun schoonheid, geld en spieren zeggen mij geen sikke pit. Ik heb het... Voordat ik wegging, ik heb het liefst een oude kerel, want ik val op bejaard. Ik heb het liefst een oude kerel met een bril en met een baard. Die ik heb ik liever dan James Bond. En dan zing ik, Katja Schuurman, je hebt pech gehad, ik val alleen op blond. Ik kan mijn haar best blonderen. Ja, dan is het lied weg. Ja. Jij hebt geposeerd, hè? Ja. Maar het is niet mijn favoriete bezigheid, hoor. Ik zou nooit fotomodel willen zijn. Nee. Nee. Heb je ooit naakt geposeerd? Heb je die niet gelezen dan, Playboy? Playboy? Ja, dat heb ik een keertje gedaan. Vond je dat moeilijk? Vond je het eng? Ja, vond ik wel eng, maar ik heb het eigenlijk... Ik bedoel, ze hebben me heel vaak gevraagd, heb ik steeds nee gezegd. Toen heb ik op een gegeven moment zelfs ja gezegd. En toen was ik aan het wandelen in Ierland en ineens dacht ik... En alles was al geregeld, fysicist en kleding. Nou, kleding, dat kleine beetje wat je dan aan hebt. Accessoires meer. En toen ineens, ik was aan het wandelen en ik was braambies aan het plukken. En ineens dacht ik, oh, ik word pin-up. En ik dacht, nou, toen heb ik het alsnog afgebeld. En toen heb ik die film gedaan, Oesters van Amke, en daarin ben ik naakt. Oh, ja. En daarin, in mijn rol, dat meisje die staat ook in de Playboy. Dus ik moest ook sowieso naaktfoto's maken al. Mm. Dus voor die film. En toen lagen ze daar en toen dacht ik, ja... Dus, toen zag ik eigenlijk dat het er best mooi uitzag. En toen had ik ook zoiets van, nou, nu zie ik toch al naakt in die film. En dan komt dat op de een of andere manier toch wel waarschijnlijk in de openbaarheid. Dan kan ik het maar beter, ja, als ik het dan wil doen, dan moet ik het nu doen. Dus, ja. Maar het is voor film natuurlijk ook vreemd dat je een hele, ja, intieme scène moet spelen... terwijl er om je heen 8 of 10 mensen staan. Ja, dan ga je ervan uit dat iedereen gewoon heel integer is, dat niet iedereen... Maar je hebt toch, kijk, je kleed je dan uit en je weet toch, iedereen gaat toch even zitten kijken zo. Het is toch raar. Maar ja, je bent toch met z'n tweeën, met zo'n vrij zijn doe je meestal niet alleen. Dus dat is dan wel prettiger. Dan kun je tenminste ook op elkaar liggen en dan maak je op elkaar richten. Dan maak je wat grapjes en dan is het ook oké. Okay. Maar je ouders hebben er geen moeite mee gehad? Ik weet niet, ik denk dat ze best wel raar vonden om dat voor het eerst te zien in de bioscoop. Maar het ziet er heel mooi uit. Het is niet echt chockerend of zo, wat je te zien krijgt. Ik denk dat ze het wel raar vonden. Volgens mij vonden ze het wel mooi uitzien. Dus dat vond ik wel het grootste compliment. Dat zelfs mijn vader het oké vond. Dan dacht ik, oké, dan is het netjes gedaan. Ja. Ja. Mooi. Dit krijg ik nooit meer voor elkaar. Wat wil je dan? Dat voel ik nu al. Het is net als een verkeerde regel waarmee een lied begint. Het wordt nooit meer wat. De enige oplossing is verbranden. Dit is geborgenheid. Geborgenheid, dat is de titel. De geborgenheid. Ja, dat is de titel. Bij mij? De geborgenheid, bij jou? Mm-hmm. Ik ga toch nadenken over een betere titel. Mijn voorstel is Vlieg in Landschap. Maar er is nog geen vlieg. Nou, dat is juist het leuke. dat die er nog niet is. Is het goed dat ik zo in reepjes doe? Ja, natuurlijk. Hoe kleiner, hoe later het moet worden. Kom je mee helpen, Hans? Ja. Lijkt net alsof ik een hele drop borsthaar heb, maar dat is een microfoontje. Nee. Dat is goed. Je moet niet te veel borsthaar. Dat is niet mooi. Nee, niet te veel. Heb jij borsthaar? Hè? Ik bedoel, het is even een opmerking tussendoor.
Nou, ook niet zoveel. Nee, ik heb helemaal geen borst. Dan val je in de goede categorie, want het is uit tegenwoordig. Het is uit, hè? Ja, helemaal uit. Ik, op een gegeven moment beklaagde me dat ik nooit borsten had gehad. En nooit op judo had gezeten en al die dingen. Nou, dat blijkt helemaal niet nodig. Nee, het is nu helemaal uit. Mijn vader gaf mijn vriendjes altijd stekjes. Stekjes van zijn borsthaar. En je vriendjes? Om te zeggen van... Een stekje. Ja. Je vader had veel borsthaar. Mijn vader heeft veel borsthaar. Borsthaar. Nou, elke haar wordt tegenwoordig weggeschoren of geverfd. Ja, maar mannen die haren scheren, vind ik echt niet kunnen. Ja. Echt niet. Dan denk ze echt dat aantrekkelijk is. Maar ik bedoel... Nou, overal ook schaamhaar. Ook schaamhaar. Ja, dat vind ik echt... Nee, daar ben ik nog niet op het idee gekomen. Maar hoe vind je het? Maar dat doet ik heb zo'n apparaatje gekregen voor neushaar. Oh ja, nou dat is wel goed. Weet je, als je met van die hele... Ja, van die... Zou ik daar niet gebruiken? Hè? Nee, want dan gaat hij echt... Oh jongen, dan neem ik... Hans. Ja? Ja, jij moet ook iets snijden. Oké. Okay. Moet ik hem helemaal scheren? Nee, ik heb hem gewassen. Kontje wel of niet? Scheren of snijden? Ik had een wind, man. Is dat een mistraal weer of zo? Ik weet het niet, man. Storm. Ik wil een beetje salat, ja? Ja, gern. Jij? Ja. Nou, deze dames die kennen we allemaal. Fiche Nederhorst, Babette van Veen en ikzelf. Hier op vakantie met z'n drieën. Tijdens die vakantie waren er weer allemaal geruchten dat wij uit elkaar gingen en ruzie hadden. Dus hebben we ze vanuit Israël een kaartje gestuurd van veel zonnige groeten uit Israël. Mm. Voor ons drieën. Was er niet een onderhuidsgevoel van jaloezie soms? Nee. Als de een wat meer aandacht kreeg. Nee, helemaal niet. Zij waren dolblij met het feit dat ik me zo enorm stond uit te sloven op het podium. Ja? Noemde zij tenminste niet zoveel te doen. Ze hadden altijd weer naar Katje staat weer een leuk wild te springen. En dan hadden ze op de achtergrond zoiets van een kopje koffie. Dan laat Katje maar. Dus nee, dat vonden zij. Dat was wel een hele goede combinatie. We waren alle drie heel verschillend. Maar dat klopte wel heel erg goed met elkaar. Je hebt heel veel bereikt al. Hè? Je bent jong. Maar ben je ook gelukkig? Nou, inderdaad, succes is geen gemoedstoestand. Mm. Dus dat is niet een formule voor geluk of zo. En dat is geld of aanzien ook niet. Mm. En dat vind ik wel rijk om dat te beseffen. Dan kun je namelijk naar andere dingen gaan zoeken. Veel mensen zijn hun hele leven lang bezig om rijkdom te vergaren of een bepaald aanzien, wat ze denken dat daar geluk in zit. En dat blijkt dan uiteindelijk ook niet zo te zijn. Maar ik ben over het algemeen heel erg gelukkig. Ik ben heel goed in staat om van dingen te genieten. Echt heel erg intens. Ik voel vaak vlinders in mijn buik. Ik creëer gewoon vaak ook omstandigheden waarin ik me gelukkig kan voelen. Maar ik ben iemand die ook wel heel erg zwaarmoedig kan zijn. Ja. Maar hoe ver gaat dat, die zwaarmoedigheid? Ja, dat gaat wel behoorlijk ver, ja. Ja? Ja. Ja. Dat gaat gewoon... Ja, ik kan heel behoorlijk gewoon depressief zijn en... En niks meer zien zitten. Ja, het is gewoon dat algehele levensgevoel. Want iedereen, mensen die zo wanhopig op zoek zijn naar iets wat het toe doet in het leven. En ik vind het zo frustrerend om te merken dat niks er uiteindelijk echt toe doet. Dat betekent niet dat je geen waarde kan toekennen aan bepaalde dingen. En waarde kan vinden in bepaalde mooie momenten. Dat kan ik nu inmiddels. Ik heb besloten dat ik niet meer geloof in... Dat ik niet meer streef naar iets dat blijft, maar gewoon... Probeer mijn geluk te vinden in momenten en niet al te melancholisch of verdrietig worden als het weer voorbij gaat. Dat klopt.
kinderen. Dat was met de kinderen. Maar zo. Oké, wel leuk, ja. Toch? Ja. Lijkt me een leuke baan. Ja, is het ook. En s'avonds ook, of niet? Nee, oh, s'avonds zijn we erbij. Dat is het idee? Nee, ja, maar ik ga alleen. Leuk, dag. Gebeurt? Nee. Welke moet je indrukken? Deze? Ja, moet je een beetje lang inhouden. Ja, oké. Okay. Nou, ik heb hem nou lang ingedrukt, hoor. Hij verdomd het. Echt? Dat meen je niet. Harder, misschien je maar dan je doordraaien. Of ik het dan... Nee, hier moet je heel lang drukken. Oh, heel lang. Ja, maar ik heb... Dit is niet mijn eigen volgende stel. Laatste poging. Dat is zo grappig. Ja? Ja. Ja? Oké, okay, dankjewel. Gezonken boot. Gezonken boot. Het was op, in Griekenland. Daar heeft iemand een paar foto's genomen. Maar ik heb eens een keer, dat vind ik zelf een van mijn beste opmerkingen. In een programma dat heette, ik geloof, Pretpark. Je moet roeien met de riemen die je hebt. En daar voeg ik aan toe, maar er is geen boot. Maar als jij achter de piano gaat zitten, hè, je komt het podium op. Dan hoor je al licht gegniffel in de zaal. Omdat ze weten dat er iets heel verdrietigs gaat komen. Ja. Hè? Dat is toch eigenlijk een heel raar fenomeen. Er komt iets waarvan je weet, van dit zal wel weer heel somber zijn. Ja, ja. En dan begint men toch al te gniffelen. Ja, dat is heerlijk. Dat is voor mij een weldaad. Als we al beginnen te lachen, ik hoef me even maar te zeggen van... ik was gisteren in een pretpark en dan schiet iedereen al in de lach. Dan denken ze, oh god, wat zou het nou hier overkomen zijn? Ja. Maar waarvoor was dit? Nee, ik weet het niet weer. Het was weer een publiciteitshoofd. Maar ik ben altijd heel dol op om in uniformen te zijn. Dat vind ik, ja? Ja, natuurlijk. Je zou wel een held willen zijn. Oh, heel graag een held willen zijn. Hm. Wie niet, maar ik wil het, ja... Een flinke. Ik zou ook graag eens een keertje een kind uit de willen redden of zo. En ik heb één keer ook ergens in Frankrijk, toen hoorde ik hulpgeroep. Ik was op een camping en ik zie inderdaad een kind spartelen in kolkend water. En toen dacht ik, dit is mijn kans, dus ik duik het water in. En toen was ik bijna bij dat kind en dook er iemand vlak bij dat kind op. En die heeft het gered. Dat vind ik een rotstreek. Ja. Ja, nou, misschien komt de kans nog. Ja, wie weet. Ja. Dus nooit, je bent nooit te oud om een kind te redden. Laten we, als we nu toch met vrouwen bezig zijn, dit er even tussendoor doen. Tante Truus. Tante Truus, ja. Kijk, dit is na een voorstelling. Nou, aan die kop te zien van mij is dat niet lang geleden. En Tante Truus, dat is jouw... Mijn lievelingstante. Die heeft mij naar Friesland gebracht, weet je wel? Naar Oosterwolde. In de oorlog. In de oorlog, in 1944. Maar je ziet wel een flinke tante dat is, hè? Is zoals geloof ik in de 80. Een trots jongen. Oh, die is dan trots op me. Dat is het enige familielid dat trots op me is, hoor. Maar je moeder, die was ook nooit trots op je? Nee, die is ook eigenlijk nooit geweest. Nooit geweest? Nee, voorstel. Die is toen ik... Nou, ik geloof dat toen was ik al in de 50. Toen is ze één keer op me, omdat ik dat... Ik heb haar nooit willen uitnodigen. Ik denk, als je er belangstelling hebt, kom je wel. Dat is nooit geweest. Mm. Pas toen ik haar uitnodigde. Dat neem ik er wel kwalijk. Hè? Ja. Dat vind ik, dat is het minste wat je een keer doet voor je kind. Maar goed... Je moeder leeft nog? Ja. Maar heb je daar wel contact mee of niet? Nee. Helemaal niet? Nee, ik zie het niet meer. En als ze nou vlak voordat ze zou sterven vraagt van Hans, kom nog bij? Nee, dat zou ik hypocriet vinden. Oh, als ze het zelf vraagt wel. Maar ik ga, als ze zou overlijden, dan ga ik niet naar de begrafenis. Wel, als ze me vraagt bij de sterf, ben ik ook naar mijn stiefvader geweest. Die belde me, die liet mij bellen. En mijn broer, toen zijn we naar zijn sterfbed geweest. Alleen, daar knapte hij weer van op, daar kwam hij weer van bij. Dus
Vandaar dat lied. Ja. In de liefde, hè, de huwelijken, ben je niet echt, ja, hoe zou je het noemen, succesvol? Nou, niet wat sommige mensen hebben, dat ze heel constant zijn. En dat ze met iemand trouwen en daar tot hun dood bij blijven. Dat is nooit gebeurd, nee. Is het zo, tenminste, dat als ik dat uit je boeken haal, zijn de vrouwen vaak degene die weglopen? Ja, dat was tot na mijn tweede huwelijk zo. Die ging altijd weg. Terwijl ik er nog lang niet genoeg van had. Gingen ze al weg? Ja, maar ook zo hard, met de benedenbuurman? Oh, dat was heel, ja. Dat is toch heel erg? Ja, dat vind ik ook. Dan liep jij nog langs... Wat is dit? Een witte krikstaart. Een groot handje, denk ik. Maar jij liep de trap af, langs die benedenbuurman, en dan zat jouw vriendin dan. Ja. Nou, dan word je ook gek. Ja. Dat... Maar kon je dat aan dan? Nee, daar ben ik ook heel beroerd van geweest. Ja. Overigens moet ik er wel bij zeggen dat ik goed begrijp dat ze op een gegeven moment niet meer van mij hield. Maar dat is geen reden om bij de benedenbuurman in te trekken. Maar wat je bedoelt... ik was een zenuwachtige, ambitieus. Ik wilde nog van alles. Ja, een echt leuk zal het niet worden geweest zijn. Dus dat neem ik er echt niet kwalijk. Maar ik zeg altijd, je moet een partner niet beoordelen wat ze in het huwelijk doet. Of wat hij doet in het huwelijk. Maar daarna. Dan beginnen pas de overtredingen, vind ik. Ik denk dat je na een huwelijk moet zorgen dat je weg bent. En de ander geen last meer bezorgt. Dan vaart die boot meteen over me heen. Ja, we hebben ook net de boodschap gekregen. Nee, dat houdt hij helemaal niet. Echt niet? We hebben net de boodschap gekregen dat het net niet zo sterk is. Dat het niet komt? Dat het eigenlijk een beetje riskant is. Echt niet? Ja, echt wel. Nee, dat zeg ik niet om je bang te maken. Niet of ik eruit wil komen. Of je eruit wil komen, ik ga je redden. Zo kan het wel. Tuurlijk. Nee, ik kom wel. Wacht even hoor. Wat zei ze? Oh. Dat je naar beneden kan vallen? Ja, dan moet je hier passeren en dat is een beetje lastig hier. Nee, dat is goed. Oh, nou ja. Eén vind ik ook goed. Een beetje wel eens, geregeld. Echt? Jawel, maar ja, op die manier van, moet u horen, heer. Ik heb het een leuke geleerd, moet je horen, heer. Je weet dat ik niet zoveel aan je vraag. En ik heb ook niet zulke grote wensen. Maar het zou nu toch wel eens een keer tijd worden dat er een... Hè? Ik bedoel, u weet zelf hoe het is. Een leuke vrouw, dat er iets op je pad komt. En ze hoeft alleen maar de rijbewijs te hebben en wat geld achter de hand. Maar dat is voor u een klein kunstje, nou, zoiets. Ja? Ja, hoor. Nee, maar nu zit er een lichte toon in, hè? Ja. Heb je wel eens gebeden dat het echt ergens om ging? Of dat je heel bang was of dat je steun nodig had? Nou, bang niet, maar wanhopig en eenzaam wel. Maar dat vind ik zo gênant. Waarom gênant? Dat is heel gênant. Als je dus verder nooit maalt om godsdienstig aspect. En op een gegeven moment heb je iets nodig. Hè? Nou, ja, God is geen kruidenier, denk ik dan bij mezelf. Maar ja, als je heel erg in nood zit, dan vergeet je dat wel eens. 2. Wie uit de geschiedenis zou je graag willen ontmoeten? Ja, dit is een beetje een flauw antwoord, maar ik had dit toevallig omdat veel mensen ineens die vergelijking maken met mij en Marilyn Monroe. Ben ik wel heel erg door haar geïntrigeerd. Marilyn Monroe. Ja, die nou ja, zelfmoord zou hebben gepleegd inderdaad. Omdat ze, ondanks alle aandacht van buitenaf en haar brede lach, eigenlijk heel ongelukkig was en depressief. Ik had dat ik wel interessant gevonden met haar een avond uit eten te gaan. Maar in hoeverre gaat die parallel op tussen Marilyn en jou? Nou,
dat is van een heel ander kaliber natuurlijk. Het is allemaal zo groot, ja. Maar daar zitten natuurlijk wel parallellen in. Maar zou jij je kunnen voorstellen dat jij een einde aan je leven zou maken? Ik ben bang dat ik me wel kan voorstellen. Ik heb het me wel eens voorgesteld, maar ik weet zeker dat ik het niet, dat ik het nooit zal doen. Nee. Ik heb wel eens een periode gehad dat ik dacht, van nou, voor mij hoeft het echt niet meer. Maar nee, ik zou dat niet doen. Nee. Oké. Ja, hoppakee hoor. Wat is je meest kwetsbare kant? Waarom heb ik allemaal van die ingewikkelde vragen? Omdat je Hans heet. Ja. Het is mij heel vaak overkomen dat mensen uit mijn omgeving, mannen uit mijn omgeving, een vriendin inpikten. En dat ben ik, ja, daar ben ik dus heel erg allergisch voor. Jouw vriendin? Maar vrienden ook van jou? Ook vrienden, ja. En dat ze, of, nou ja, daar voel ik me voortdurend op bedreigd. En dan ben ik, nou sta ik toch al niet zo geweldig stevig in mijn schoenen wat de andere seksen betreft. Dus daar ben ik, ja, daar ben ik. Hmm. Maar ook zo erg geworden dat ik dan ook weer spoken zie. Terwijl het helemaal niet het geval is. Dus. Dat is wel heel erg. Ja. Dat je denkt, hij is op mijn vriendin aan. Ja. Terwijl hij gewoon is. Aardig is en hartelijk. Ja, precies. Dus dan is dat ook weer een beetje uit de hand gelopen, zullen we zeggen. Zo, mijn voornaam zit erop. Ja, jouw naam is Lange. Zes. Als je je leven over zou mogen doen, wat zou je dan anders doen? Ik denk dat ik een aantal keer met de pijn gedaan waar ik dat zou ik graag terug willen draaien. De pijn die je anderen hebt aangedaan, dat op een andere manier. Ik had een aantal keer een relatie eerder moeten beëindigen. En ik heb het toen veel te lang laten doorgaan, waardoor er zeg maar ook een andere mannen in het spel kwamen. En dat deed ik eigenlijk omdat ik die ander geen pijn wilde doen. Dat ik het zo lang liet aan. En dat had ik absoluut. Dat vind ik heel erg dat is gebeurd. Dat zou je anders doen? Ja. Heel treurig was dat ik eindelijk het puttetje, ofwel de distelvink, in beeld had. Maar toen ik Katja erbij riep om hem te laten zien, was hij weg. Is weg. Maar dat ik Katja de borstkrol mocht leren in het privézwembad, was weer een geweldige meevaller. Daarom veel liefs van Hans Dorst. Een paar mooie aforismen om de werkelijkheid in woorden proberen te vangen. Wij lijden omdat we ons vastklampen aan het idee van hoe het leven had kunnen zijn. Hoe het eigenlijk had moeten zijn. Of je lijdt niet en creëert je eigen paradijs. En als je iets deelt wat je lief hebt, vind je vaak een nieuwe reden om lief te hebben wat je deelt. Villa Velderhof brengt in alle opzichten de rust, de liefde, het zien en het genot die bij het leven horen te horen. Bedankt, liefs, Katja Schuurman. Ik heb nog helemaal geen zin om te gaan, hoor, Rick. Ik vond het echt heel erg leuk. Dankjewel. Voor alles. Hans? Kerel. Laat me je om je helpen. Hey, en kom het ook eens terughalen bij mij. Accolade, ja, dat is goed. Dankjewel. Hele goede reis. Ja, dankjewel. Ah.